Bota en sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe, da un production di Eagle Eye Media e Eric Alvarez Productions. Bom dia, bom simang. Nós está a ver a luna 5 de outubro 2020, tá marca também é promessa mang completo para luna de outubro com bom dia lá também com esse mang começar com hope speed of ela começar que mané ami e acaba já luna chega, pero das merecida já luna desde lá nós lanta com energia e nós mesmo com energia e ama Deus danke com a sitting solo de un douche weer, de un douche solo sale aquí, máquina na Holanda ta algo otro ewerta, pero que van a si comparado con los man acaba nos a começar com o ver sublime. Sale un tiki para rato de solo recibir energia e também vitamina D, para poder toda a energia que vamos ter para vai dor de esse man aqui. Great que pode seguir nós aqui na Bonaire, na Corsau, na Aruba, Saba Station, St. Martin, Holanda e toda parte do mundo via nos página de Facebook de Dutch Caribbean TV. Agora like nos siga nos também via nos página de Instagram que tá Awe Bonaire. Pode algo compartilhar com nós? Great. Mande sempre na awebonaire@gmail.com. Conta, mi uchinang, mi amiga na mi amigo nan turhende você bom, lanta riba. Portanto, me avisando mi mes também para nos cabilanta junto a minha gente. En todo caso, nós estamos começando a mesurar para nós o que está cifra não e com a situação está na Bonaire para o caso não de COVID. Nós durante weekend seguro que é notícia que nós há de dois mortos relacionados com COVID aqui na Bonaire, pois nós chega e duas pessoas que morreram por motivo de maleza de COVID aqui não. E a cifra não tem que ayer registrar oficial de durante conocer que tem 57 casos ativos, pues há 2 casos mais dia 13 de outubro, está sendo um total de 2.110 testes, assim, de qual 1.927 testes negativos, tem que agora que um total de 103 casos positivos, e maneira indicar 57 casos ativos, 2 pessoas hospitalizadas, tem que agora que ainda 54 pessoas total a recuperar, tem 2 mortos e 263 pessoas em quarentena. Essa é uma cifra que nós mira a aumentar cada vez de novo que nós ganha e update de saúde pública de Bonaire. Toda pessoa que tem isolação em quarentena, por favor, agora cumpre que sei que da casa, que da padem, se está na casa para assim, cumpre com a regra de quarentena ou de isolação para assim nós por minimalizar e vir seguir plama riba nos islas. Se há em qualquer caso, qualquer sintoma relacionado com COVID, agora vou tomar contato sempre com o doutor de casa ou também chama 0800 que é o Departamento de Saúde Público para assinar por passador de pergunta não e se botin kuhasi e test também de COVID. Bom, mensen, nós temos update de nos caso de COVID e awe nos que para o rato que tu passou o Dia Mundial de Maestro na ano 1966, dia 5 de outubro, a UNESCO a 13 de lante começar a valorar o trabalho com maestro na Tahasi. Den nos educação. Pois é, aqui nós celebramos de 54 anos de tratado aqui e o Dia Mundial rond mundo para que tu no dia aqui de valor que nós temos duna nos maestros não e também automaticamente nós aqui também demanda abraço forte e na turma maestro aqui na Bonaire e tur caminha com não por o que nós trabalho com não também te desplegar. Aunque no turbia cultura e material não kunang mester, pero em todo caso não está assim com um amor imenso. A mim personalmente te pensa
com maestro com escola tá parte de trajetória, não? Educação me se começar na casa, seca é maior de é muita e hora tá para escola, esse tá añadir na lo que é sinha na casa. E educação não acaba tampouco ora botin bo diploma de momang. Essa é a minha opinião personal, pero si nos que para o rato que tu awe na é maestro nang iriba educação em sua totalidade. Mas o maneira me indica, para a minha educação não acaba, ora bocaba escola. Não tem importar que tipo de nível de escola acaba, sempre vou conseguir sim. A educação é a escola mais importante que nós todos de acordo com o que existe, tá escola de vida. Todo dia de novo nós está sim algo novo, não que com nós por, nós está basta nós está abrir para essa aqui. Toda situação de nossa vida tá treze les novo e me quer essa é educação que sempre nós temos que valorar, sem quitar a importância que a escola tem para que nós funcionar e sem dúvida também que nota muita pessoa no mundo tem privilégio nós temos que visa para ter uma educação. Pero primeiro nós temos que ampliar nos tópicos de ave com a educação, nós que compartilhar vídeo cubo com o ex-presidente de América, senhor Barack Obama, a delante de importância de educação fora seu ponto de vista. Through education, you can also better yourselves in other ways. You learn how to think critically and find solutions to unexpected challenges. I remember we used to ask our teachers, why am I going to need algebra? Well, you may not have to solve for X to get a good job or to be a good parent, but you will need to think through tough problems. You'll need to think on your feet. You'll need to know how to gather facts and evaluate information. So, math teachers, you can tell your students that the president says they need algebra. Education also teaches you the value of discipline. That the greatest rewards come not from instant gratification, but from sustained effort and from hard work. This is a lesson that's especially true today in a culture that prizes flash over substance, that tells us that the goal in life is to be entertained, that says you can be famous just for being famous. May you get on a reality show, don't know what you've done, suddenly you're famous. But that's not going to lead to lasting, sustained achievement. And finally, with the right education, both at home and at school, you can learn how to be a better human being. For when you read a great story or you learn about an important moment in history, it helps you imagine what it would be like to walk in somebody else's shoes, to know their struggles. The success of our economy will depend on your skills, but the success of our community will depend on your ability to follow the golden rule, to treat others as you would like to be treated. E automaticamente a escola é importante e é importante também para nos motivar nos funcionar que está indo à escola para não por fazer não best de não trajeto de escola e também para nós corda com importante etapa para não passar dor de processo aqui também. Pero maneira indica nota nos turno mundo tem privilégio e segundo não maneira nossa que bana que tem educação livre por nada para por a escola. Tem muito no mundo tem que passador de roupa situação peligroso e hasta brinca para o direito se nós está tratando de muito dan direito não tá direito fundamental com muito tem para por ganhar educação e não qualquer educação mas educação na nível. Na outra parte do mundo tem essa aqui e parte que seguro me de querer nós não tem secreto na Paquistão nota turmucha tem a possibilidade na educação e seguro na educação riba nível e se nós vai back tiki de tempo mais ou menos na ano 2012 minutos aqui por café minha cabeça mundo aguardo de choque na momento que o Talibã assume bus llenar com muito moe que acaba de sair da escola e apunta quem está Malala
e é muito mais lento bisa a mitad. Não sei se vou por corda a história aqui, pero é muito mais aqui na momento ela para of na cabeça da escola de exame. Na me conta história que na cabeça da escola de exame e Taliban a decidir que nanta vai dentro Paquistão e automaticamente no saco o sexo feminino não te desfrutar de hobby privilégio de parte aqui de nosso mundo e a proibir a mulher aqui para a escola. O grupo de amigas aqui, of de romana, mas não tem na mês, a decidir que não seguir para a escola, toch, escondi, fora de Taliban. Desde o momento que não acaba de um exame para ir cashback, Taliban para a bus, apunta quem Malala e atire. Tu ainda pensa que é muito bom aqui, também morre. Pero não morre, danke Deus. Fora o momento ela toma arriba su mês, que está na ano 2012, que não vai se o mestre morre, ele morre em batalha. E não laga medo dominar. Sempre estava a luta acaba para muita, pero mais especialmente muita mulher por ganhar educação. E no momento ela decide que ela vai seguir com a luta aqui. Ela vai seguir briga para todo mundo no mundo, especialmente todo mundo mulher no mundo, por ganhar educação. E não somente educação, mas educação na nível. Pois sua luta não estava sendo mais fácil, mas não a entregar. Ela queda para seu direito, mas para a visão, para a meta que estava tendo e que ela tem ainda. So, se você busca online Malala, não por pronunciar seu nome, sua fama, hopi bom, Yousafzai, pero se você llena Malala, M-A-L-A-L-A, Google me está ajudando verder. Google knows everything. Então, eu botaria para que é muito aqui, tenho agora que eu tenho 23 anos, a luta para toda muita e muita mulher no mundo tem uma educação. Agora, para nós que temos uma educação livre, está mais fácil visa, die kon eigenlijk, para que eigenlijk? Mas nós também escola toch, nós começamos a passar door de problema, situação peligrosa, gente que mata nós, ou proíbe nós, ao contrário, não motiva nós aqui para nós para a escola. E assim mesmo, tem de nós da maneira whatever. E é muito que tem que peligrar para a vida para a escola. Agora, se nós mesmo com a sua história, então, pôr back em nossa vida, o que está o Taliban? Paso, Malala ta para educação. Kiko abo que para e o Taliban que está trobado de seguir o processo. Malala não a entregar assim na leu que ela logra ganhar Prêmio Nobel de Paz na ano 2014 com apenas 17 anos. E o que está passando no Ami Cuba? Que nós não podemos começar a impactar nos isla camina nossa vida. Então, me que recomendava para ver a película aqui que está basada riba a vida de Malala, pero se vai chance também durante o dia ou durante a semana aqui, também ver su speech que ela dona na Nobel, ora ela gana ou ora ela recebe o Prêmio Nobel de Paz aqui na ano 2014. He named me Malala. Manchake. There's a moment when you have to choose whether to be silent or to stand up. Malala remains in intensive care. She was shot in the head for daring to suggest girls should go to school. Me and my wife, we cried all the night. The doctors told me she will survive, but she may not be the same as she was. They shot me on the left side of my head. They thought that the bullet would silence us. I am the same Malala. 17. I'm still a teenager. She's a little bit naughty, a little bit that much. Who would you have been if you were just an ordinary girl from the Swat Valley? I'm still an ordinary girl, but if I had an ordinary father and an ordinary mother, then I would have 2 children now. This is my youngest brother. He's a really good boy. This is the laziest one. My father said, have you forgiven them? You've never felt angry? No. I want people to learn from the experience I had. Very nice to see you. Nice to see you. A woman is more powerful than you. Well, In
this new school, it's hard. Physics, 61%. You think you could ever ask your boy out on a date? Roger Federer. You like him? I like his haircut. When I think of home, I miss the dirty streets. I miss the river. I miss my friends. I just want to see that house just once. You named her after a girl who spoke out and was killed. It's almost as if you said she'll be different. You're right. I am those 66 million girls who are deprived of education. I'm not a lone voice. I am many. Our voices are our most powerful weapons. One child, one teacher, one book, and one pen. They can change the world. My father only gave me the name Malali. He didn't make me Malali. I chose this life and now I must continue it. Dus se vamos ter tique motivação, como maior também vamos ter tique inspiração. Cheque nossa recomendação de AWE. Bom, nós seguimos, passou nós que comunicar com o também fim de semana, não somente estava lazy weekend para AMI, mas estava também weekend de NBA Finals o Game 3. Yes. E nós vamos ver que ayer noite estava de 3 jogos no momento com LA Lakers. Estava de série, estava delante de série 2-0. Ayer Miami Heat, swatch na bata, a gana não promete. Wega e tapone a série agora na 2-1 na gana com score de 5 para 4. Pois a Wega na de NBA Finals está continuar, den é normal aqui novo com COVID, pero emoção tá que sigue mesmo com as custodião tem. Lá nós vamos com a Wega outra manhã vai seguir continuar entre LA Lakers e também Miami Heat. Pero nós vai para uma pausa, nós vamos também nosso pronóstico de tempo válido para Bonaire, for de aves de luna 5 de outubro até amanhã de março 6 de outubro 2020. Nosso tempo está ocasionalmente nublado e tem chance para aguacero. A temperatura máxima está aproximadamente 32 graus Celsius e a temperatura mínima mais ou menos 27 graus Celsius. Viento da supla fora direção oost para zuidoost e está moderado. A altura de ola está entre 1 meter para 1,5 meter e lo diminui de março até aproximadamente 1 meter. A altura de ola está válido para a grande. Bom, essa aqui é o nosso pronóstico de tempo e com isso também nós vamos para uma pausa. Agora nós vamos back, nós invitamos a Icaba e nós vamos conversar com o Paulo Reis. Nós vamos começar. Você tem sintonia de Dutch Caribbean TV. Bisa que avião que tinha mais de bailar, nem mais 100 pilotos bimos no meio de bolé, em pobai com ele lá. Na chiquito nunca me pensei como ele ia virar piloto. Toda hora me miro avião passa dentro lá, me tawa arriba. Nanda pun trabalho na tuma mina malu quanto anos você tem? Passageiro que chega no avião, é do puntrami, piloto. But
Bu tem uma responsabilidade muito grande para o passageiro não. Todo estúdio que está particular ou não está cumpre com qualificação do cheio. Que o Holanda está reconhecer, não está bem na remarque para financiamento do estúdio. Tende, e coisa que não está aceito perigoso. Dus tipo, mira para fout que agora sim para quando começa. Fout, cara, as tapas não obedecem. Retraso, se piora no porquê da for. Bom, então duas coisas nem junto, apone que avião. Se menino bila vai back, menino estava na bila agora aqui. Em momento, coisa não cambia, o sinus está começando a weight and balance. Duna trot, prometo que você bolanta, spita bay, começa pita, altura tá bay lagabo. Wow, dia a milota é sunku está manejando o avião. Ora, buto ba, buto mira lamang kusero na. É challenging também. Pabu kusyo na nisyo bo, después buta lang, dise na nisyo back pabu ba mes ora. So buting usar pabu para, so segundo para na hora, buta dirente lamang. É efeito de COVID-19 tá que Turco está totalmente plano no mundo de aviação. O problema está que ora avião crash, grande, é morrer para a China, né? Mas malo da corona com a aviação, com a avião. Bota em sintonia de Dutch Caribbean TV. Bem. E nós continuamos o programa 5 de outubro 2020 e amanhã nós indicar nós também conversar um rato com Paul Ruijs, Paul de Stichting Lezen en Schrijven Bonaire e também Stichting Jongeren en Toekomst Bonaire. Nós também temos a conversação na Hollandees, maar misschien kunnen we het seguir, no? Oké, Paul, goedemorgen. Goedemorgen, dank voor de uitnodiging. Nee, leuk dat je er bent en dat we dat vandaag, zeg je dat, die mondiaal. Werelddag voor de docenten. Het is leuk dat we toch even over educatie kunnen hebben met jou. Ja. Wie beter dan Stichting Lezen en Schrijven Bonaire. Is een naam dat we heel vaak hebben gehoord. Zou je even kunnen vertellen wat die stichting, beginnen we eerst met die, wat die stichting eigenlijk precies doet? Ja, graag. De Stichting Lezen en Schrijven bestaat inmiddels 5 jaar. Okay. 5 jaar geleden opgericht. Leuk. Met de intentie om te helpen om laaggeletterdheid op het eiland te bestrijden. Dat doen heel veel mensen natuurlijk. Ja. Er zijn de scholen heel hard mee bezig. Maar er is nog steeds een grote achterstand. En de stichting is opgericht met de intentie om een steentje bij te dragen. Om ervoor te zorgen dat de taal beter beheerst wordt op het eiland. Dat geldt voor het Nederlands, dat geldt voor het Papiaments, maar dat geldt voor eigenlijk alle talen. Okay. Lezen en schrijven, die vaardigheid is zo ontzettend belangrijk. En want ik dacht altijd dat het te maken had met alleen de Nederlandse taal. Dus toen ik de stichting hoorde en in eerste instantie dat ik in aanraking kwam met de stichting. Maar je vertelde net dan niet, het gaat over taal. Dus maakt niet uit
welke taal, maar jullie zijn er om bij te helpen. Ja, kijk, de intentie was destijds bij leden van de Rotary Bonaire dat hun eigen medewerkers beter in staat waren om formulieren in te vullen die ze kregen van instanties, van de overheid, van de arts. Op allerlei manieren moeten mensen de hele dag formuliertjes invullen om te functioneren voor in de maatschappij. Belastingdienst, om maar een leuk voorbeeld te noemen. Niet heel populair, maar je moet de hele dag formulieren invullen. En het is belangrijk dat je dat begrijpt wat er staat en dat je dat op een goede manier kan invullen. En als het in Nederlands is, dan moet je het Nederlands beheersen. Als het papiaments is, dan moet je dat ook kunnen lezen en schrijven. En dat maakt dat de Rotary zei, we zien dat onze werknemers daar problemen mee hebben. Kunnen we niet iets bedenken om ervoor te zorgen dat het probleem minder wordt? Oké. En dat is 5 jaar geleden, dus het Stichting Lezen en Schrijven is niet gericht op kinderen, maar het is toegankelijk voor iedereen? In eerste instantie richten wij ons op kinderen. Oké. We zijn 5 jaar geleden begonnen met de bus, mediabus, die uit België hier naartoe is gehaald. En wat opgeknapt, aangepast voor de omstandigheden. Ja, zo chic was hij niet, want hij was toch al wat ouder en had wat gebreken toen al. En dat is alleen maar erger geworden. Maar die bus die ging rond langs alle Centro di Barrio en de basisscholen. En daar gaven kinderen de gelegenheid om boekjes te lenen. Zo zijn we begonnen. De bedoeling dat we in de buurten zouden komen, dat de kinderen de kans kregen om boekjes, tijdschriften uit te zoeken, mee naar huis te nemen en op die manier meer in aanraking te komen met lezen. Oké, en dat is 5 jaar geleden. En wat kan je ons vertellen, Paul? Zie je dat er meer interesse is in het lezen vooral? Want we weten dat wij niet een bevolking is die echt van lezen houdt. We luisteren beter, meer en willen graag een video zien in plaats van een boek in de hand hebben. Is er nu gericht op de kinderen, wat je net zei, vooruitgang geboekt op dit gebied? Het is een universeel probleem. Je ziet het overal in alle landen. Dat kinderen op jonge leeftijd niet heel veel interesse hebben in stilzitten in een hoekje met een boek lezen. Dat zijn uitzonderingen natuurlijk, maar het merendeel gaat bewegen, gaat iets anders doen, gaat gamen, maar niet stil in een boek. Dus dat probleem zie je overal. Belangrijk is dat je ze de omstandigheden geeft om daar iets aan te doen. Kijk, op het moment dat een bibliotheek heel ver weg zit, je 10 minuten moet rijden met de auto, een half uur moet lopen om er te komen, dan is de barrière al groot. Nou, klopt. Daarom zeiden wij maakt het minder aantrekkelijk. Maakt het veel minder aantrekkelijk, dus je moet er naartoe gaan. Ja. Dat is wat wij met de bus doen. We gaan naar de school toe, we gingen vroeger naar de Centro di Barrio, we gaan dadelijk naar de basisopvang, naar de buitenschoolse opvang, naschoolse opvang. En op die manier is het veel makkelijker om in contact te komen met de boekjes. Nu gaat de hele klas van de basisschool de mediabus in en alle kinderen van de klas krijgen een boekje. En ze weten, 2 weken later komen we weer langs en dan komen we het boekje ophalen. Dus dan zullen ze dat boekje af moeten hebben. Ja, en dan de juffrouw in de klas helpt daarmee. Zorgt dat in de klas ook de boekjes worden gebruikt. Dus op die manier hebben we een heel groot bereik. Er zijn bijna alle kinderen van de basisschool op Bonaire in contact met de mediabus geweest. Ja. Oké. We zien nu dat de mediabus ook 5 jaar bestaat, want je vertelde toen de stichting opgericht kwam het uit België. Naast de scholen gaat de mediabus ook nu nog steeds naar de Centro di Barrio of gaat dat beginnen? Want Nee, de Centro di Barrio zijn natuurlijk nu in een andere positie. Dus wij gaan nu in de middag in de toekomst naar de naschoolse en buitenschoolse opvang. Dat doen we al steeds meer en dat wordt echt de stap, zodat we zijn nu alleen nog maar in de ochtend actief, ook vanuit financiële redenen, we moeten genoeg geld hebben. Maar de bedoeling is dat we volgende periode ook in de middag op pad gaan en dan kunnen we alle opvanglocaties bezoeken, zodat kinderen die daar naartoe gaan, en dat worden er ook steeds meer, ook de gelegenheid krijgen om in aanraking te komen met lezen en schrijven. Dus Paul, je zei net van de Centro di Barrio zijn een andere situatie. Dat heeft allemaal te maken met de corona. Hoe zie je dat de huidige situatie waarin we zijn, met de COVID-19, de kinderen of jullie werk heeft belemmerd of juist niet?
Ja, iedereen heeft daarmee te maken, dus wij ook. Kinderen zitten natuurlijk steeds meer thuis. Veel onderwijs kan niet doorgaan of kan niet op de normale manier doorgaan. Dat betekent dat kinderen thuis allerlei andere prikkels krijgen en waarschijnlijk niet altijd druk bezig zijn met het huiswerk of de opgaven die ze mee hebben gekregen. En ook de online lessen komen nog niet allemaal van de grond. Nee. Dus juist daarom is het in deze periode extra van belang dat wij er zijn en dat we boekjes blijven aanbieden. Als de bibliotheek gesloten is, wat de afgelopen maanden het geval was tijdens de coronaperiode, kunnen ze in ieder geval nog naar ons toe. Ja. Dan kunnen ze bij ons de boekjes krijgen. Zijn de scholen dicht, dan staan we op andere locaties. Dus wij doen er alles aan om ervoor te zorgen dat kinderen toch hun boeken kunnen komen ophalen. Ja, dat het bereikbaar blijft. De boeken in de mediabus, waar komen die vandaan? Ik heb een boek gekocht en ik heb het uitgelezen. Ik geef aan de mediabus. Krijg ik jullie van de bibliotheek vandaan? Ja, we krijgen van verschillende kanten uit Nederland vaak boeken. Het zijn nog steeds hoofdzakelijk Nederlandse boeken en het aantal boeken in papiermens zijn beperkt en Spaans hebben we er ook een paar. Maar dat moeten we aanpassen aan de behoeften. Maar we krijgen ze veel uit Nederland. Ik heb recent weer contact gehad met de Stichting Kinderhulp, die 7000 boeken uit Nederland heeft gekregen. Nou, er zijn ook andere kanalen geregeld. Krijgen wij boeken uit Nederland, van de oude bibliotheken bijvoorbeeld. En die mogen we inzetten. Tegenwoordig willen kinderen wel boeken die hun aanspreken. Dus, dus we zorgen wel voor dat de boeken up-to-date zijn, interessant zijn voor de kinderen. En dat ze boeken krijgen die ze graag willen lezen. Dus op het moment dat jullie een zending boeken krijgt, dan zorgt het contact in Nederland voor dat er boeken van verschillende onderwerpen deze kant komt? Of is het nu gericht boeken op natuur of voor groepen van de groep 3, kinderen van groep 3? Hoe gaat dat? Ja, hoe hou je de balans? Wat we nu heel graag willen is dat we intensiever gaan samenwerken met de openbare bibliotheek. Okay. Die heeft natuurlijk een heel goed bestand aan boeken en een groot bestand aan boeken. En ervoor zorgen dat de boeken die zij hebben ook uitgeleend worden via de mediabus. Nou, dan heb je een heel groot potentieel aan boeken achter je, die actueel zijn en geschikt zijn voor de kinderen. En wij kunnen dan met onze bus op locatie gaan om ervoor te zorgen dat iedereen die boeken kan krijgen. En op die manier zorgen we dat ze de beste boeken op een goede manier op locatie krijgen. Hoe ziet Paul educatie? Is educatie iets dat je op school krijgt of hoe zie jij dat? Nou, ik heb er niet zo'n hele uitgesproken mening meer over, maar educatie is niet iets wat alleen op school gebeurt natuurlijk. Je wordt de hele dag opgevoed en het is belangrijk dat je omgeving je daarbij helpt. Dus je ouders, familie, vrienden, alles, je vriendjes, alles in je omgeving is voor een kind in een jonge periode heel erg van belang en kan een voorbeeld zijn. Dus als je moeder thuis boeken leest, dan is de kans groter dat je dat zelf ook gaat doen. Ja. Als je vriendjes jou leuke tijdschriften laten zien, dan is de kans dat jij erin gaat lezen veel groter dan dat je dat helemaal in je eentje vanuit jezelf moet laten komen, zelf moet ontdekken. Ja. Misschien zijn er mensen die zitten, want ik ben niet ik ben geen lezenliefhebber. Ik kijk liever aan tv, naar een filmpje. Maar ik ben een beetje, heb ik ook op het begin van het programma al gezegd, mezelf aan het dwingen om te gaan lezen. Het gaat niet altijd zo leuk, maar hoe iemand die niet echt van lezen houdt, maar die dat wel wil gaan doen. Heb je een advies voor mij? Laat maar met mij beginnen. Heb je voor mij een advies? Nou ja, advies, het enige wat ik kan zeggen is, het mooie van lezen is dat je in de huid van iemand anders kan kruipen. Je kan een filmpje kijken, maar dan zie je de buitenkant van iemand en wat hij doet. Maar wat hij denkt en waar hij mee bezig is, zie je niet. Ja. Dat is zo mooi van lezen. Je kruipt in de huid van iemand anders en je maakt al zijn gevoelens, het leven mee, alles wat hij denkt en doet. En dat maakt jou dat je andere mensen beter gaat begrijpen, dat je de wereld beter gaat begrijpen. Dat je snapt waarom sommige mensen handelen zoals ze handelen. En dat met een mooi woord empathisch vermogen is heel belangrijk in je leven. Ja, dan krijg je meer kun je beter meeleven met iemand. Is dat het? Dat is wat heel fijn is aan lezen. Je komt in andere werelden, je krijgt andere inzichten.
ideeën over hoe het kan, ideeën over hoe de wereld in elkaar zit, hoe je als mens zou kunnen zijn. Al die karaktereigenschappen kom je tegen als je een personage in een boek helemaal volgt. Dat vind ik het mooie aan lezen. En dat kan niets anders zo mooi doen als een boek. Oké, ik ga even persoonlijk met jou even in gesprek, Paul. Want ik heb een keer een boek gehad van 356 pagina. Ik weet niet eens hoe die boek heet meer, want ik heb volgens mij 20 pagina gelezen en ik heb zoiets van, dit is niet voor mij. Wat is de dikste boek die jij hebt gelezen, Paul? Ik heb een keer een boek gehad van 1053 bladzijden. Puzzel, man. Okay. Maar daar heb ik 2 jaar over gedaan. Oké. Heb ik 2 jaar over gedaan. Was het te confronterend? Omdat, eigenlijk ja, toch? Ja. Nou, ik heb het ook gehad. Ik heb een jaar over een boek gehad, want het was te confronterend. Dus ik moet even mezelf in behandeling nemen en daarna weer verder lezen. Ja, en dat is zo mooi van een boek. Een film zet je niet zo snel stop en dan ga je morgen de tweede episode kijken. Een boek kun je wegleggen op het moment dat het jou het beste uitkomt weer oppakken om verder te gaan lezen. Ja. Je kan er inderdaad over nadenken. Boek let tussenin en dan ik zie je wel over 2 weken of zo. Ja, klopt. Ja. En soms zijn boeken ook om inderdaad even weg te leggen, over na te denken en dicht te slaan en nooit meer te gebruiken. Want je denkt, nee, dat wil ik niet. Zo'n persoon wil ik niet zijn. Maar het kan ook zijn dat je verder leest en denkt van, hé, daar zit misschien toch wel iets in. Dat soort mensen denken zo. Die mensen bestaan ook. Dat is goed om te weten. Ja, true that. Paul, hoe belangrijk is taal voor iemand? Want we praten het allemaal over boeken, over lezen, over schrijven, maar het heeft allemaal te maken met taal. Dus het is belangrijk dat wij een taal goed kunnen beheersen, maar hoe begint dat? Want bijvoorbeeld, we praten Papiaments thuis en we krijgen Nederlands op school. En op een gegeven moment, zie ik ook met mijn eigen kinderen, zeg ik tegen hun het Papiaments, Jarasonos erbij staan. En dan zeggen ze, wat is Jarason? Dan moet ik woensdag zeggen, anders weten ze niet waar ik over heb. Hoe belangrijk is taal voor iemand? Ja, taal is waarmee we communiceren zoals wij nu met elkaar in gesprek zijn. Dat kan alleen maar omdat we die voorwaarden van communicatie begrijpen. Het is essentieel en daarom is het ook goed dat op het moment dat je ervoor kiest om met één bepaalde vorm, een bepaalde taal met elkaar te gaan communiceren in een wereld, in een school, in een land. Dat je dat zo goed mogelijk probeert te beheersen, want anders mis je alle finesses. Ja. We hebben nu eenmaal besloten om nu Nederlands als instructietaal te hebben op de school en daar examen in te gaan doen. Ja, dan is het wel prettig als je die taal zo goed mogelijk beheerst. Want daar komen alle opgaves vandaan. Daar komen alle addertjes in het gras in de opdracht. Alle details, die wil je snappen. Op het moment dat je daar zit met je papiertje voor het examen, dan wil je het goed begrijpen. En niet denken, hé, dat woord beheerst ik nog niet. Wat zou het betekenen? Wat betekent dat? Oké. Het lezen is iets anders dan het schrijven. Ik ken wel mensen die een taal goed kunnen lezen of zelfs wel kunnen praten, maar als het op het schrijven komt, zeggen ze van dan moet ik even passen. Hoe moet iemand zich ontwikkelen zodat wij zowel op lezen en schrijven, praten, hetzelfde niveau hebben? Hoe kan het zo zijn dat iemand een taal goed kan beheersen in het praat, maar niet in het schrijven? Ja, weet ik niet, maar kijk, we hoeven niet allemaal schrijver te worden. We hoeven niet allemaal een boek te kunnen schrijven in het Nederlands of in het Papiaments. Hoewel dat fantastisch zou zijn, als dat laatste meer zou gebeuren. Als er meer mensen zijn die Papiamento-boeken schrijven, want dan gaan de kinderen grote kans wel dat ze boeken lezen. Dus we stimuleren dat ook. We hebben af en toe programma's waarin we mensen stimuleren om een boek te gaan schrijven. Een kinderboek bijvoorbeeld. Wat heel leuk zou zijn om dan zelf te kunnen uitgeven in de mediabibliotheek. Ja. Dat zou leuk zijn. Maar de basis, denk ik, is dat mensen in staat zijn, waar we mee begonnen, formulieren in te vullen op het moment dat je bij de telbo staat en je moet al die gegevens opgeven. Dat soort basisvaardigheden van schrijven, daar zouden we allemaal mee moeten beginnen.
Ja, dat was eigenlijk ook de volgende vraag die ik heb. Want we zitten in een wereld die alleen maar digitaler wordt. En zeker nu met corona wil iedereen alles op afstand kunnen regelen. En er zijn mensen die wel goed kunnen uitleggen. Dus pratend lukt het wel. Maar als we het op papier moeten schrijven, dan vraag je je af van... Ja. Wat bedoelt hij eigenlijk wel? Dus daarom de vraag van... Hoe kunnen we, ook wel beter worden? Kan Stichting Lezen en Schrijven mee daarbij helpen? Ja, met kinderen doen we dat dus. Hè. Met kinderen zijn we heel druk bezig om met ons Pinter in taalprogramma, met de Summer School, met de Mediabus, op allerlei vormen kinderen te helpen om dat schrijven te verbeteren. Mm-hmm. Voor volwassenen hebben we natuurlijk andere instanties, zoals Vorma op het eiland. Mm-hmm. Het is wel belangrijk dat we daar continu mee bezig zijn en ook beseffen dat het dus niet alleen Nederlands is, maar ook papiaments. En dat we daar materiaal voor aanbieden, zodat iedereen zich daarin kan scholen. We hebben er allemaal mee te maken, want we komen daar niet aan. En het maakt het leven van iedereen een stuk makkelijker als je niet iedere keer wordt teruggestuurd omdat je formulier verkeerd is ingevuld. Natuurlijk. Of omdat je per ongeluk bij het verkeerde loket in de rij bent gaan staan omdat je de lettertjes daarboven niet hebt gelezen. Mm-hmm. Dat kost ons met z'n allen zoveel tijd. Mm-hmm. En dat zou ook zonde zijn. Natuurlijk. Nou, Paul, ik moet even pauze doen. Dus dan als we terugkomen, dan gaan we verder. Dan met Stichting Talent, Jongeren en Toekomst. Laten we ons maken. Hobing i futuro. Laten we ons maken. Kiko e fundação aqui de hasi pa hobing i futuro di Bonaire. Pero nós vai para pausa televidente, nós back, nós se conversar com Paul Reis. Back com diz. Tem a ver. Sintonia di Dutch Caribbean TV. Danke pa yama maduren Curiels Bank. Uzuli, come por ayuda? Juffrouw, ma comprende que MCB no te prende ni post resumen de cuenta más. Correcto, señora. MCB te stop de print y post resumen de cuenta dispar. Y cuenta corriente personal, inalo te disponible online. ¿Cómo te hace controlar mi cuenta? No preocupa. Señora, ¿das uso de no servicio de MCB Online Banking kaba? Online banking? Ay no, juffrouw, ni online ni ostrip. Con MCB Online Banking, señora por hasi, transacción bancario, check saldo y WAC resumen de cuenta. Resumen de cuenta online te precis mesmo que versión de papel y te ayuda a contribuir también a nuestro medio ambiente. Ok, juffrouw, mas danke por ayudar y paciencia. Para más información tocante resumen de cuenta online, toma contacto con nosotros. Bota in sintonia di Dutch Caribbean TV. Bom, vamos a continuar. Hoy es lunes 5 de octubre 2020, mas nós indicamos, nós estamos conversando com Paul Reis, na holandês, e é aqui, é parte aqui, nós estamos dedicando à Fundação de Jovem e Futuro, Stichting Jongeren en Toekomst Bonaire. Paul, Stichting Jongeren en Toekomst Bonaire, wat houdt dat in? Ja, onze stichting die is nog niet zo heel oud. Een jaar of 2 geleden zijn we begonnen met het geven van talentles. Okay. En waarom? Omdat wij in onze klassen, bijvoorbeeld de Pinter in taalklasse, er vaak achter kwamen dat de kinderen eigenlijk niet zo'n duidelijk besef hebben van hun mogelijkheden. Van hun competenties, hun vaardigheden. Wat kan ik nou? Wat ben ik nou eigenlijk? En wat wil ik zijn? En dus, wat wil ik laten worden?
En dat kwamen we eigenlijk heel vaak tegen in onze lessen. Als we vroegen van wat wil je worden, wie ben je eigenlijk, wat vind je leuk. Toen dachten we, daar zouden we dus iets aan moeten doen. En toen hebben we het concept van de weekendschool in Nederland een beetje aangepast en toegespitst op Bonaire. En de weekendschool is eigenlijk dat je kinderen 2 keer in de week met beroepen confronteert, dingen laat zien van bedrijven en ze daarmee ook een beeld geeft van de toekomst en van een carrière. Nou, we hebben dat hier op Bonaire wat meer toegespitst op, voordat we naar de bedrijven toe gaan, op competenties. Dus met kinderen praten over hun talenten, over hun vaardigheden, over wie ben ik nu eigenlijk, waar ben ik goed in, waar ben ik minder goed in en wil ik dat leren of wil ik dat juist niet? Vind ik het leuk om een leider te zijn of ben ik liever een volger? Ben ik proactief of ben ik iemand die zorgzaam is en graag met andere mensen werkt? En zo zijn we op een hele speelse manier, want het klinkt heel heftig natuurlijk voor kinderen van 10, 12 jaar oud. Op een heel speelse manier met kinderen aan de slag om zichzelf te ontdekken. En hoe gaat dat nu? Na 2 jaar hebben de kinderen zich een beetje kunnen ontdekken? Zijn er al hele leuke verhalen naar voren gekomen van hoe ze waren en op het moment, aan het einde van de periode, hoe ze daarna zijn ontwikkeld? Ja, het gaat met vallen en opstaan. Ja. Omdat het natuurlijk heel ingewikkeld is. Natuurlijk. En iets is wat heel dicht bij de kinderen zit. Ze echt in hun persoonlijkheid raakt. Dus het is niet het leren van een taal waarvan je kan zeggen, ja, dat vind ik leuk of niet leuk, daar ben ik goed in. Dus daar stop ik wat tijd in, of juist niet. Maar het gaat over jou, het gaat over jezelf. Ja. En in het begin was dat erg ingewikkeld om de goede toon te vinden, de goede manier. Deed het misschien iets te serieus. Nu hebben we bedacht, ja, we moeten dat meer op een speelse manier doen. Met allerlei oefeningen en spelletjes. Dus onbewust zijn we toch aan het werk met die competenties. Waar we ook hebben geleerd is dat we met de taal iets anders moeten doen. Als het niet weet je, het gaat over zulke belangrijke dingen, dat je de taal in alle finesses moet beheersen. Dus we hebben gezegd, we doen het nu eigenlijk hoofdzakelijk in een papiaments. Ik denk 7 van de 8 klassen doen we nu in papiaments. En dat maakt dat kinderen zich veel meer op hun gemak voelen en veel meer in staat zijn om mee te gaan in het proces wat we met z'n allen doormaken. Ik kan me voorstellen, want je zet een spiegel voor hun en dan moet een kind van 10, 12 dan kunnen beseffen wat hij of zij goed in is en wat zij dan minder goed in is. Ja. En vallen opstaan, zeg je net, van wat kunnen we ons voorstellen? Zijn er kinderen die zeiden van, ik wil dit niet meer hebben? Of is er iets van, ik wil het graag, maar ik weet niet hoe? Ja. En dat je meer steun moet geven? Ja, we hebben inderdaad kinderen gehad die zeiden van, dit vind ik niet leuk, dit is te confronterend of dit is eigenlijk niet waar wat ik verwacht bij talentenles. Hè. Sommigen denken ook talentenles, dus we gaan dansen, zingen. Die talenten zochten we niet. Maar er zijn ook heel veel kinderen, hoor ik van onze mensen, die langzamerhand veel meer snappen wie ze zijn. En nu ook dat teruggeven. Dus in de tweede spelletjes, de derde oefeningen zeggen, ja maar ik ben gewoon een leider. Hè? Hoe kom je daarbij? Maar dan hadden ze dus de vorige les, hadden ze het daarover gehad. Oké. En dat besef komt binnen en dat houden ze vast en dat gebruiken ze in hun verdere leven. En nou ja, dat zijn precies de dingen die je wil. Ik kan me voorstellen dat jullie dan heel nauw werken met de school in dit gebied. Want er zijn kinderen die misschien komen en dan beseffen ze dat ze wel iets heel goed kunnen. En dan wil je dat die kind dat ook kan aanpassen in het dagelijks leven. Ja. Of is op het moment dat de les klaar is, dan is jullie verantwoordelijkheid klaar en dan kind, you're in je uppie nu. Ja, eigenlijk is dat wel zo. Ja, you're on your own. Want het gaat er niet om dat de omgeving zich aanpast aan het kind, of dat de docent zich aanpast aan het kind, maar dat de leerling zelf echt voelt, dit ben ik.
Ik ben iemand die het leuk vindt om voor anderen te zorgen. Ik vind het leuk om samen met elkaar iets te doen. En dat ze dat echt gaat beseffen. En dan vervolgens in de praktijk gaat brengen of haar werk dan van maakt of niet. Dat is helemaal aan de leerling zelf. Ja. Dus nee, we proberen niet daar functioneel vervolg aan te geven door te zeggen tegen de leerkracht, dit hebben wij gezien, ga er iets mee doen. Maar de bedoeling is echt dat de kinderen nu zelf gaan snappen wie ze zijn en wie ze willen zijn. Misschien willen ze helemaal niet zijn zoals ze nu zijn, maar willen ze iets anders worden. Nou, als je dat weet, dan kun je daar iets mee gaan doen, dan kun je daar wat van gaan leren. En zo gaat het op een hele speelse manier. Het klinkt vrij heftig als ik het zo vertel, heel serieus. Ik ben helemaal akkoord, want ik zeg altijd tegen mijn kinderen, hoe eerder je jezelf leert kennen, hoe beter het is. Ja. Want dan weet je wat je sterke punten zijn en wat je zwakke punten zijn. Dat kun je gewoon zeggen, zo ben ik ook opgevoed. Dus, en dan weet je al waar je beter staat in het leven. Want misschien kan je een hele mooie luchtkasteeltje maken dat is het, luchtkasteel. Dat bestaat helemaal niet. Ja. Dus beter de realiteit confronteren en recht doorheen gaan. Ja. Zo zie ik dat. En als je een dromer bent, is ook prima hoor. Als je goed bent in luchtkastelen bouwen, dan word je misschien schrijver. Wat ook heel leuk zou zijn voor ons. Natuurlijk, nou meer boeken. In ieder geval, we kunnen tot de conclusie komen, we hebben van alles, maar niet te veel. Ja. Toch? Alles een beetje in balans. Paul, aanstaande zaterdag hebben jullie een kick-off van de Mediabus, heb ik begrepen? Ja. Wat houdt dat in? We willen graag een nieuwe bus gaan kopen. Onze bus uit België, die begint een beetje te piepen en te kraken. En waar gaan we de nieuwe bus halen? En die bus die moet snel komen. Ik weet niet waar we hem gaan kopen, afhankelijk van waar de mooiste bus op dat moment voor ons beschikbaar is. Want het wordt een tweedehands bus, want heel veel geld hebben we natuurlijk niet. Dat geld gaan we nu zoeken. En aanstaande zaterdag beginnen we met de eerste wervingscampagne. Dus dan gaan we op het Wilhelminaplein staan en dan zeggen we tegen iedereen, help ons, geef een donatie voor de bus. Iedereen die een bijdrage wil geven aan de bus, klein of groot, die is natuurlijk van harte welkom om ons te helpen, zodat we zo snel mogelijk een mooie nieuwe bus kunnen kopen. En waar gebeurt die kick-off dan aanstaande zaterdag? De kick-off is op het Wilhelminaplein. Daar hebben we een paar mensen uitgenodigd, uiteraard heel klein gezien de huidige situatie, die bedrijven die een bijdrage gaan leveren. En verder gaan we in de toekomst folders uitdelen aan particulieren op het moment dat we met de bus bij Van der Twil staan op zaterdag en naar andere locaties. Zodat iedereen wordt uitgenodigd om een bijdrage te geven aan onze bus. Dus het maakt niet uit hoe groot. Het kan ook een dime zijn als je maar alles wat je Zelfs met kan. Een dime zijn we heel blij. Oké, alles wat je kan kun je. Zal er een busje daar staan? We zorgen dat dat geld op een goede manier terecht komt. Oké. Nou, hebben jullie een Facebookpagina misschien? Dat kan de mensen veel meer informatie krijgen? Of waar kunnen ze contact met jullie opnemen? Ja, we hebben een Facebookpagina Mediabus. Mediabus, oké. Net zoals we een Facebookpagina Pinter in Taal hebben. En we hebben een website Lezen en Schrijven Bonaire. En daar staan ook al onze gegevens, informatie over het plan om een nieuwe bus te kopen en de bankrekening. Dus lezen en schrijven bonaire.com. Alright. Dus je kan het volgen via Facebookpagina Mediabus of kun je ook de website bezoeken lezen en schrijven bonaire.com. Botar toda informação, número de telefone, pero o que mais importante botar também é número de banco, é conta de banco, para se não passe boa donação para todo mundo na Bonaire por seguir esse uso de nos Mediabus. Paul, hartstikke bedankt voor het komen. En we houden even contact, zeker met talentenschool wil ik wel even kijken aan het eind van het schooljaar of zo of we 1 of 2 kinderen kunnen interviewen. Dat zou wel leuk zijn. Oké, dank je Paul. Televidente, nós estamos chegando também na final de nosso programa de AUE, pero nós não podemos despedir sem nos felicitar. Happy birthday to Elis! Felicidades! Mucho abrazo, mucho beso, mucho amor, mucha vida, mucha felicidad. Turcos bom para os colegas Elis com a beta de fiestas e a bota beta de fiesta para bem, passa dulce dia AUE, se é curso ponta duna machá. Começar a cuidar, beber medicina não
hinca energia positiva de uma curva e nós está bem pessimão aqui. De forma que nós chegamos na final do nosso programa de AUE, pero amanhã nós temos programa sumamente interessante preparado para você, pois nós está guardado para nós poder conversar amanhã com Daisy Coffee. Não arriba tópico aí. Pero se você vai arriba quase, desvac nós amanhã. 8 horas em ponto, amanhã nós temos AUE. Passa um dia e até amanhã com o poder de Deus.